This is the cold silence of Gegenschein. Dames en heren, wij zijn 400 kilogram. En wij zijn Gegenschein. Wij zijn een band. Wij maken muziek in de traditie van Pink Floyd en Rammstein. U kunt nu niet meer weg. We nemen jullie mee naar een tocht over de hele wereld. Moet ik al de band voorstellen? Kun je doen. Kun je doen, oké. Helemaal links van mij, rechts van jullie, William McFain. The Wizard of the Nieuwstad. In het midden onze leadzanger Rob Hotje. Hey! Also known as Nento Talento van de Ongeschoren Jongens. Ah, wat een gezicht, man. Achter de toetsen, The Incredible Bob. Yes! Onze technicus. Dan mag jij vertellen wie ik ben. En dit is Henk. En vanaf nu gaat het jullie bezuren. Maestro. The upper edge of this brave world lies this barren land of ice. It's so frozen and it's hostile. One might fear to be alone. No! High up in the heavens, we see the northern lights. In the silent magic dancing, do we wonder, do we fear? Do we fear? On this mountain with its sharp teeth is no shelter for the living breed. Winds are blowing for the fallen seed. Northern lights are coming down with speed. High up in the heavens, we see the northern lights. In the silent magic dancing, do we wonder, do we feel?
Dankjewel! Dat was een uitstapje naar het hoge noorden, naar Spitsbergen. Nu gaan we naar een plaatsje in de buurt van Death Valley. Beatty genaamd. Amerika. En als alle plannen doorgaan, wordt misschien Nieuwstad wel het Beatty van Nederland. Maar Beatty is een heel vreemd plaatsje. Als je daar uit eten gaat en je bestelt ribjes, heb je een grote kans dat je menselijke ribjes te eten krijgt. Huur je daar een hotelkamer, daar hangen affiches van ontploffende atoombommen aan de muur. Mensen kijken je vreemd aan als je daar door de straten dwaalt. Iemand met een fototoestel, waar ik wel eens mee rondloop, kijkt men vreemd aan. Beatty is een hele akelige plaats. En omdat het zo akelig is, hebben we er een liedje over gemaakt. En gaan we er weer terug. We gaan terug naar Beatty. Waarheen? Waarvoor? Beatty. Traveling time in Nevada, where the future is the past. Sitting down in the Cold War, in the hot summer breeze. 51 is the number, 80s are everywhere. Knowing there's no option, everything is denied. I'm mindless and vain. I'm faithless and vain. There is nothing here. There is nothing here. Long ago. There is nothing here. There is nothing here. When you found here your love.
There is nothing here. Everything is denied. Dankjewel, dankjewel. Even voor de duidelijkheid. Al onze nummers zijn zelf geschreven, eigen teksten, eigen muziek. Het is maar dat je het weet. Wij jatten niet. Behalve Nooit. fietsen. Oké. Mijn microfoonstander is naar de... Maar we doen het zo. Moet ook kunnen. Kan. Je ziet dat het kan. Wat een prularia. Jongen, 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 jongen. Gezamenlijk zijn we ook 180 jaar oud. Nou jullie weer. Ja? Ja? Ja. Maar jong! Waarheen leidt de weg die wij moeten Dit is een minuutje van Henk. gaan. Volgende nummer. Lady of the Moon gaat over het feit dat de maan altijd om de aarde heen cirkelt, al miljoenen en miljoenen jaren. En altijd toeziet wat er gebeurt op onze planeet. En of ze het allemaal zo vrolijk vindt, dat is nog maar de vraag. Lady of the Moon. She watches over a troubled world, but we don't see it.
She watches over a troubled world, but we don't see it. We don't see it. You don't see it. Klap voor jezelf! Niet te hard. Oké, dat was Lady of the Moon.